Afgelopen zondag vond op de Britse militaire begraafplaats de jaarlijkse herdenking plaats. Er werd stilgestaan bij de waarde van het herdenken en ook de Venraayse jeugd kreeg een prominente rol. Nou, we hebben een aantal jaar geleden het initiatief genomen om Engelse veteranen naar Venraay te brengen. Dat werd ondersteund vanuit de lokale bevolking. Daar werd dus bed ter beschikking gesteld. De gemeente Venraay die betaalde de overtocht hier naartoe. Alleen het onderkomen moest eigenlijk zelf gedaan worden. Dat hebben families gezegd, nou dat kan niet gebeuren. We stellen ons huis ter beschikking voor de periode dat ze hier zijn. Nu er geen veteranen meer komen, wordt dat ook niet meer door de gemeente financieel gesteund. Dus mensen moeten op eigen gelegenheid komen. Maar die band met de families hier in Venraay bestaat nog steeds. Ja, de herdenking die je gezien hebt is natuurlijk deels op een militair aspect gestoeld. Omdat het natuurlijk een militaire begraafplaats is. Daarnaast proberen we zoveel mogelijk om de burgers erbij te betrekken. En vooral de jeugd, de jongeren. Zij moeten straks letterlijk die fakkel doordragen naar de volgende generatie. In de hoop dat we eindelijk ooit een keer een wereld krijgen waar we in vrede met elkaar kunnen leven. We kunnen naar Oekraïne kijken, we kunnen naar het Midden-Oosten kijken wat daar nu gebeurt. En daar kies ik ook geen partij in, dat is vreselijk moeilijk. Maar dat is natuurlijk verschrikkelijk. En we hadden gehoopt dat waar deze mensen voor gesneuveld zijn, dat dat de sleutel was naar de eeuwigdurende vrede. Helaas dus niet. Ik heb net een stukje verteld over een soldaat, Sidney Howard Underwood, die hier begraven ligt. Ik heb de mensen proberen bewust ervan te maken dat zulke herdenkingen heel erg belangrijk zijn. Omdat we moeten de soldaten niet vergeten en niet vergeten wat hun hebben opgeofferd voor ons. Ik kwam per toeval op dit gedicht en ik vond het een supermooi gedicht. Want het laat gewoon echt zien dat soldaten door zoveel moeten doorstaan op het slagveld. Maar ook daarna, na de oorlog. En ik vond het echt heel erg eng. Maar het ging supergoed. Ik heb het super vaak geoefend. Dus ik was heel blij dat het soepel ging. Het is dus echt wel belangrijk dat er steeds aandacht aan geschonken wordt. En dat het echt niet vergeten wordt. Echt wel. Ja, ik heb op 4 mei ook in de Grote Kerk mijn speech gehouden daar op uitnodiging. Het verhaal verteld wat ik als kind meegemaakt heb met mijn ouders. Beide oorlogskinderen die aan tafel 's avonds hun verhaal vertelden. Herinneringen die weer opkwamen. Ik probeer dat op mijn kinderen en kleinkinderen over te dragen. Toevallig dat een van mijn kleindochters aan de Anne Franklaan woont in Deventer. Dus als ze straks 12 wordt, krijgen ze van mij ook het boek Anne Frank, het dagboek van Anne Frank. Om er bekend te maken met hoe dingen in elkaar staken. Hoe voelt dat dan? Sta je hier terwijl je weet dat in Israël, de Gazastrook, Oekraïne, dus echt wel dichtbij. Ben je daar bang of? Ik denk niet dat ik per se bang ben, maar ik denk wel dat het goed is dat we zulke herdenkingen houden. Ook om gewoon mensen bewust ervan te maken dat het nu ook gaande is. En dat het niet iets is van heel lang geleden, maar dat er nu ook heel veel militairen zich opofferen om te vechten eigenlijk voor de vrijheid in Israël. En ik denk ook wel dat het belangrijk is dat het ook wel gewoon beseft wordt, ook door de jeugd. Kijk, vrijheid is voor mij heel vanzelfsprekend door deze soldaten onder andere. En daarom zijn mensen van onze leeftijd hebben helemaal dat besef niet dat er bijvoorbeeld in Oekraïne of in Israël, die vrijheid is er gewoon niet. Terwijl we beseffen op dit moment gewoon hoe belangrijk vrijheid wel niet voor ons is. En ik vind dat er echt nog te weinig over gesproken wordt en vooral onder de jongeren, omdat hun het nou eenmaal altijd al zo hebben gehad. Dus ze weten ook niet beter. Dus ja, en oorlog is nu eenmaal iets wat gevoerd wordt op last van oude mannen die een hekel aan elkaar hebben, schieten jongens elkaar dood die helemaal geen hekel aan elkaar hebben. De beelden staan we nog op het netvlies van de Engelsen en Duitsers in de Eerste Wereldoorlog die samen kerst vieren in 1914. Onvoorstelbaar. We staken het vuren, we komen uit de loopgraven, we geven elkaar een hand, wensen elkaar een fijn kerstfeest en gaan weer verder. Je hebt nu zelfs gezien dat er een krans gelegd is door de Volksvuurzorg, de Duitse gravendienst. Dat loopt wel eens een beetje wrang natuurlijk voor bepaalde nabestaanden. Want die zeggen dat waren toch de bezetters. Ja, maar het is wel zo dat dat het begin is om echt bij elkaar te komen. We zijn natuurlijk na 1945 begonnen onze eigen krijgsmacht weer op te bouwen. Ook Duitsland werd lid van de NATO in 1953 al, 8 jaar na die oorlog.
Dan zeg je, ja, maar hoe kan dat nou? Hè? Er zijn hele volkstammen in Europa die zeggen, ja, maar je kan je vijand toch niet zomaar vergeten. Nee, dat vergeten we ook niet. Maar je kan hem wel vergeven.